Het werk leidt kleer, het moet nog alleen nog dienen worden. Maar in totaal 26 vrijwilligers wordt er dag in dag uit werken aan het historische bouwwerk. Wat opvalt is dat het werk wel heel precies wordt uitgevoerd. Is dat noodzakelijk, Daniel? Dat weten we niet precies, want het is voor het eerst dat we dit proberen. Maar wat opvalt nu dat we daadwerkelijk met het materiaal aan het bouwen zijn, is dat het enerzijds heel makkelijk is om mee te werken, maar anderzijds dat het ook wel vrij nauw komt met het bouwen. Dus als je een lelijke zoden ertussen hebt zitten die wat verdroogd en verkruimeld is, dan merk je dat ook in de uiteindelijke muur. Dat wordt gewoon een zwakke plek. Sjeddehuizen winnen in de Ieren middeleeuwen de wichtigste bouwvorm in Noord-Europa. Archeoloog Daniel Posma is dwaande met een promotieonderzoekje na. Daarvoor had er onder andere in Schotland en Ierland west om de traditionele bouw van Sjeddehuizen te onderzoeken. Het bouwwerk moet de nieuwe attractie worden voor het Iep Hettinga Museum. De museum bestaat het 10 jaar en dan, dat is ook in het zakenleven, dan maar een keer wat nijst van om klanten binnen te krijgen. En zaadwanden hebben we hier overtocht wat moeten wij doen om meer mensen te loeken. Financieel draaien we nu nog groen, maar alles wordt duurder, ook bij ons. Vandaar dat we meer bezoekers hebben moeten, want wij worden net subsidieerd. En dit is het ontwerp wat we in Veertgem willen gaan bouwen. En dat is dus met de hulp van de kennis die we in IJsland hebben opgedaan, die daar bewaard is gebleven, maar dan aangepast aan de plattegronden die we hier in het terpengebied van Friesland en Groningen hebben opgegraven. Het is de bedoeling dat het gebouw zo'n 10 of 20 jaar bij Veertgem staan blijft. En wat weet, misschien zit er nog wel meer in. Want de oude bouwstijl had zijn variant. Wat we verwachten, maar of dat zo is moeten we testen met deze reconstructie, is dat het ook heel comfortabel is. Dat als de muren te goed droog te houden zijn, dan isoleren ze goed, is de klimaatbeheersing binnen vrij goed. En uit IJsland weten we ook dat de stilte binnen erg gewaardeerd werd.